Veel van mijn liedteksten zijn geïnspireerd door het verleden waar ik uit vandaan kom. En met mij heel veel andere Indische Nederlanders destijds. En ik beschouw mezelf als iemand die zo'n beetje tussen verleden en toekomst zich beweegt. In mijn ogen hebben mijn eigen vader, mijn eigen moeder, mijn ooms en tantes en al die andere Indische families die hier in de jaren 50 terechtkwamen, een fenomenale prestatie verricht. Alleen, dat hebben ze nooit zelf van de daken geschreeuwd. Hoe goed ze dat gedaan hebben en hoe goed hun dat gelukt is. Zo zijn Indische mensen niet. Maar ze hebben het wel gedaan. In het land van mijn verleden denk ik aan mijn ouders terug. Hier geboren, hier verdreven en naar Holland toegevlucht. In het land van mijn verleden kijk ik op mijn ouders terug. Aan mijn toekomst, hun verleden, keer ik op hun schreden terug. Want mijn ouders zijn mijn hoeksteen en mijn ouders zijn mijn rots. Want mijn ouders zijn de bron van mijn bestaan. Zij zijn mijn trots. Ook ik heb kinderen. En al die andere generatiegenoten van mij ook. En dan gaat het niet zozeer om dat verloren gegaane Indië van vroeger. Daar gaat mijn muziek eigenlijk niet over. Ik ben meer op zoek van dat Indische, wat in onze voorouders, in onze ouders zat en wat ze met zich mee hebben genomen naar dit land. Hoe ziet dat er nu uit voor mij? Welke betekenis heeft Indisch zijn vandaag de dag voor mij en dus ook voor mijn kinderen? In de, wat daar genoemd wordt, de multiculturele samenleving van vandaag. Zeker als er steeds meer mensen van andere afkomst, andere huidskleur, dit land kleurrijker maken. Dat roept de vraag op naar identiteit, naar eigen cultuur. En dat geldt dus ook voor de Indische cultuur. En dan vind ik het erg belangrijk om woorden te vinden voor dat Indische wat mijn ouders en mijn voorouders ook op mij hebben overgedragen. Waar zit hem dat in bij mij en bij mijn kinderen? En hoe kan ik daar in de huidige Nederlandse samenleving mee omgaan? Met andere woorden, niet alleen hoe Indisch is mijn verleden, maar hoe Indisch zie ik mijn eigen toekomst? Want mijn ouders zijn...